De stiet voor ons vaste onderdeel banken met Dree. Je kent het, Dree Peters, die is ergens in met de Limburg en die spreekt met hem. En Dree werd uitgenodigd, woont zich op de presentatie van een bijzonder boek over de zaak Noordman. Dree, waar best en ergens? Ja, ik ben hier op het kantoor van een geweldige speurnaars, mag ik zeggen. Die heeft net een zo'n smakelijk verhaal verteld over de affaire Noordman. Nou ja, daar is een boek over uitgekomen, 286 pagina's. En de affaire Noordman gaat over een kunsthandelaar. De stichter schrikt dit van TFAF. Dat is binnenkort, over 2 dagen begint dat weer. En een man die ontzettend veel gedaan heeft voor Maastricht, daar zelfs ereburger van geworden is van Maastricht. Maar ook ten even een kunstcrimineel. En dan heb ik eigenlijk de affaire Noordman in 4 regels gezegd. Maar het is zo interessant verhaal. Het boek kost 1995. Als de 9 schilderieën hierin hadden gestaan, die destijds uiteindelijk spoorloos waren, en die hadden met fotodingen hadden misschien 295 moeten kosten. Want kunst is natuurlijk hartstikke duur. Dit is geschreven door Ron Kouwenhoven. Dat is een onderzoeksjournalist van de Telegraaf. Die heeft het eigenlijk na zijn pensioen samen met Ben Zuidema en ze een keer allemaal opgepakt van wie zo het. Nou, Ben Zuidema heeft natuurlijk zo'n dossiers. Ja. En hij heeft hem eens zoveel voeding kunnen geven voor dit boek te kunnen maken. Ja. En eigenlijk is het zo dat Noordman, er is er nog goed van afgekomen. Die is in 2007 gestorven. Een paar dagen van tevoren hebben ze hem nog ereburger van Maastricht gemaakt. En daarna is die affaire beginnen te lopen, want de kunstroof was van 1987. Toen waren het nog guldens, hè? Guldens, ja. 5 miljoen guldens. Heeft de verzekering uitbetaald? Uitbetaald. De verzekering heeft 5 miljoen gulden uitbetaald. En in 1987 was het al een vrij bekende, nog een vrij rijke jongen. Maar hij had toch schijnbaar dat geld hard nodig. Hij was kasteelheer, had meerdere Ferraris, Porsches. Gewoon een rijke jongen. 3 Rembrandts op stok voor 100 miljoen euro. Nee te geloven. Eigenlijk, ja, het is een prachtig voorbeeld. Immers, ja, 2 ken je het. De kant van de kunstkinderen, zal ik maar zeggen. Want uiteindelijk kent ze dat niet zomaar. En nog een duistere kant. Ja, het was zo. Ik kende hem dus al 25 jaar voor 1987. Toen waren nog portier in Heerlen in de Bonanza Bar. En toen werkte hij bij een tapijthandelaar en noem maar op. Ik kende Robbie al heel lang. En in 1987 waren nogal een grote jong. Maar dat geld had hij toen nodig, zei hij ook tegen mij. Nadat ik dus gevonden had hoe dat hij het in elkaar gestoken had met 3 kleine boefjes. En toen zei hij dus tegen mij, jongen, je blijft achter mij uit, anders laat ik jou kapot schieten door een Italiaan. En je zoon moet anders gaan fietsen, anders schieten we met Voerendaal van de fiets. Toen ben ik dus gestopt met het onderzoek in 87, want dat was het me niet waard. Ik kon mijn kind niet verdedigen, maar 22 jaar later kreeg ik nieuwe aanwijzingen. Heb ik aangifte gedaan bij de politie in Amsterdam. Ik heb goede, gemotiveerde, integere politieagenten gevonden. En na een paar weken stonden die 3 boefjes op het plein in Valkenburg bij Hotel Vonken met de schilderijen. En toen werden ze gearresteerd. Ze zijn alle 3 veroordeeld bij de rechter in Rotterdam, bij het Hof in Den Haag. De advocaat-generaal heeft een geweldige repliek geschreven, positief over mij. Dus ik laat mij daar niet zetten zoals die advocaten mij daar neergezet hebben als een criminele burgerinfiltrant. Dat was ik niet. Ik ben een privédetectieve met een vergunning van het ministerie van Justitie. Dat moet vroeger toch een geweldige domper zijn geweest wie je bedreigd werden en je eigen kind bedreigd werden. Dat was ook. Daarom ben ik er ook toen in 87 mee gestopt. Dat was het me dus niet waard. En toen heb ik gedacht, komt tijd, komt raad. Ding Tiet kunt nog wel. En die kwam 22 jaar later. En daar is nou het boek over geschreven. Wat vind je nou van dat het vooral eindelijk een keer op schrift staat? En want het heeft zoveel in kranten gestaan. We hebben er zoveel van gehoord. Eigenlijk 10 jaar nadat de persoon in kwestie, Robert Noordman, gestorven is. Een paar dagen voordat de TFAF weer begint.
goed moment, maar het moment is niet belangrijk. Je vindt dat het... Het gaat mij niet om de TFAF. Ik heb niks tegen de TFAF. Ik had iets tegen die Noordman die dat toen geflikt heeft. Dat vindt niet ik, dat vindt de politie, dat vindt het Openbaar Ministerie, dat vinden de rechters, dat vindt de advocaat-generaal. En dan zal de Novorisch uit Maastricht wel weer zeggen, ja, wist dat allemaal wel waar. Het is allemaal waar wat in dat boek staat. En dat heeft de schrijver allemaal zelf gehoord aan de rechtbanken. En opgetekend uit alle verslagen. Dus, daar komt het op neer. Nou, veel kinderen die ervoor zeggen, Loesdorf, we zeggen altijd, kijk naar TV11, dat doet ze niet zelf. Maar lees dit boek en dan zie je, eigenlijk kan je zelf ervaren wie zo het gaat. De affaire Noordman. Ik zou zeggen, kopen, en ik ben ervan overtuigd, je leest het in één slag uit. We zien ons weer de volgende week bij Banken met Dree. Bedankt meneer Zuidema voor het interview.